Ja, precies. Nou, hey, tot de volgende keer. Hoi. Oh, jullie zijn er ook al. Ik had het nog niet door. Hey, ja, nou ja, als je dit kijkt, is het dus de allerlaatste cultuurketting. Best jammer, hè? Ja, hier heb ik het dus steeds opgenomen. Dat zie je misschien wel aan de achtergrond. Ja, het is thuisblijftijd voor ons allemaal. Maar gelukkig zijn er heel veel creatieve mensen die het ook helemaal prima vonden om even lekker met mij te babbelen over kunst en cultuur en wat hun bezighoudt in deze tijd. Ik heb veel gesprekken gehad en ik wil jullie in deze allerlaatste cultuurketting toch even meenemen door alle gesprekken die ik heb gevoerd, of in ieder geval een greep daaruit. Bizarre tijden zijn het geweest, dat weet ik wel. Ja, de Dijk, die heeft er zelfs ooit een hit mee gehad. Hè? Hoe ging het ook alweer? Een man weet pas wat hij mist. Ja, als ze er niet eerst kwam, er dan achteraan. Dat ging natuurlijk over een vrouw. Maar het principe blijft hetzelfde. Je weet pas wat je mist als het weg is. En daar had Ethan iets treffends over te zeggen. Kijk maar even mee. En straks ook als het iets langer gaat duren. Er worden nu al albums uitgesteld of komen er helemaal niet. Films en series worden uitgesteld. Opnames liggen stil. Dus kijk, nu kunnen we nog even vooruit. Maar als het langer duurt, dan komt er dadelijk geen nieuwe muziek uit. Er komt geen nieuwe film of serie uit op een gegeven moment. Dan weten mensen wat ze missen als cultuur stop ligt. Ja. Heel veel verschillende disciplines zijn voorbij gekomen. De cultuurketting. Leuk hoor. Ja, Sterre. Dat is hartstikke leuk. Hé meisje, heb je ook gekeken naar de cultuurketting? Dan heb je vast ook wel gezien dat ik een paar lastige vragen heb gesteld. Ja, en dit is er 1 vraag van. Kijk je mee, Sterre? Wat vond je de leukste rol die je tot nu toe hebt gespeeld? Goh, dat is een moeilijke vraag, dankjewel. Ja, wat vond de moeilijkste of de leukste rol? Ja, eigenlijk heeft elke rol zo zijn charme. Ik vind het vooral leuk dat je iets doet en dat het dan ook weer ophoudt op een gegeven moment. Dus je staat te shinen en ja goed, dan kom ik gewoon lekker thuis en dan kan ik weer mijn eigen ding doen. Dat vind ik dan wel, dat vind ik het mooiste eraan. Je bent natuurlijk de hele dag thuis. Hè, meisje? En dan ga je toch je dieren wat meer verwennen. Dat moet er allemaal weer af, hè, Sterre? Ja, nog eentje dan? Zo gaat dat dus. En dan gaan we sporten. En voor veel mensen is dat ook eventjes niet aan de orde. Gelukkig wordt er gewoon online sportles gegeven. Kijk maar. Dan moeten we als samenleving echt nu ons houden aan wat we eigenlijk heel goed gedaan hebben, maar in de afgelopen weken toch wat lijkt te verrotten als we niet oppassen. Namelijk scholen dicht. Ja, daar is niemand blij mee natuurlijk, hè. Alhoewel, een van mijn gasten, die zag er eigenlijk wel het positieve van in. Het bracht net wat meer die creativiteit in haar naar boven. Kijk maar. Ja, daar heb ik nu juist wel meer tijd voor. Want ik woon samen met mijn vriend en die werkt in de supermarkt. Dus die is wel veel aan het werk juist nu. Ja. Waardoor ik het huis voor me alleen heb. En dan kan ik mooi weer wat liedjes opnemen of schrijven. Dus daar kom ik nu juist wel mooi aan toe. Ja, soms. Kijk, je bereidt het natuurlijk wel voor, hè, zo'n cultuurketting. En dan denk je een gesprek te gaan voeren. En dan denk je te weten waar zo'n gesprek naartoe gaat. Bijvoorbeeld als je een gesprek hebt met een beeldend kunstenaar, zoals Harm Rutte. En dan gaat het gesprek een compleet andere kant op. Dat is best wel verrassend. Zoals bij Harm Rutte dus het geval was. Over de kop geslagen, een half uur in het water gelegen. En dan waren we dus bijna dood. Wat zegt hij nou? Bijna dood?
Nee. Ja, we waren bijna dood toen. Oh. Dus we zijn toen ook... dat zal ik daar er is een filmpje van. Dat is de stukken dat gaan we dadelijk dus laten zien. Dat is de shakedown van de Graaf Willy Fontaat. Maar goed, dat was echt zo akelig. En Wim en ik hebben nog steeds allebei van als we buiten stappen, zeggen we dan van voel je dat het waait? En dan zijn we al meteen een beetje bang. Dus we hebben nog wel gewonnen van iedereen, maar we zijn er gewoon doodsbang voor. We gaan allebei niet meer varen. Dus daarmee is het eigenlijk ook weer afgelopen. Dus die boot van mij die ligt daar, helemaal wedstrijd klaar. En mijn zoon begint er ook niet aan, maar ik wou dat er iemand met dat ding weer alles ging winnen. Dus, maar goed, dat is eigenlijk mijn meesterwerk. Die boot, die heeft geschiedenis geschreven en dat is eigenlijk het puurste wat ik ooit heb kunnen maken. Meer dan de kunst nog, wat dat betreft, vind ik. Nou ja, dat liep gelukkig allemaal goed af, hè, met Harm. Ja, over aflopen gesproken. Dit is het dan ook afgelopen, hè? De allerlaatste cultuurketting. Nou, het zit er toch echt op nu. Nee, wacht even, want ik heb nog wel een paar boodschappen voor jullie. Al is er een paar procent kans dat de negatievelingen gelijk hebben, dat het heel lang duurt. Maar dat zien we dan wel weer. Bekijk het gewoon per stukje, neem het in behapbare stukjes tot je. En dan, gewoon met een beetje een positieve state of mind, komen we dit allemaal wel door. Ik wens jullie veel liefs vanaf mijn thuiswerkplek. En hou je goed. Let goed op jezelf. Ja. Die is belangrijk. En op anderen. En op anderen. Lieve mensen van Venray, hou vol. Het is een hele bijzondere, maar ook lastige tijd. Een tijd met een lach en een traan. Ik wil eigenlijk ook het liefst gewoon heel snel weer repeteren. Maar als we nu even met z'n allen gewoon volhouden, dan zijn we zo bij het punt dat dat weer mag. Dan kunnen we weer lekker naar de Schouwburg. Dan kunnen we weer hier op een terrasje gaan zitten. Voor nu, hou vol, doe voorzichtig. Ben een beetje lief voor jezelf, maar ook voor elkaar. En tot snel. Dat ze zich niet moeten laten tegenhouden door het feit dat ze constant binnen zitten. Maar juist proberen om toch iedere dag weer er iets van te maken. En ja, ik merk dat ik zelf heel gemotiveerd ben om wel gewoon de wekker te zetten. En gewoon op te staan en me aan te kleden. Ook al ga ik niet per se de deur uit. Maar dat je dat gewoon een beetje blijft doen. En blijf gewoon inspiratie om je heen zoeken. Want die is er genoeg, denk ik. Hallo mensen. Ik hoop bij deze laatste cultuurketting dat de cultuurketting jullie wat afleiding heeft gebracht. Misschien wel op nieuwe ideeën heeft gebracht. En graag hopen jullie weer heel snel live te kunnen ontmoeten. Blijf gezond en tot snel. Groetjes. Help elkaar en geef elkaar de ruimte. Ook omdat je met z'n allen natuurlijk nu in huis zit. Is ook best wel stressvol misschien soms. Dus ja, zorg ervoor dat je niet de hele tijd bij elkaar op de lip zit. Geef elkaar de ruimte. En ja, zorg ervoor dat je happy blijft. En dat we met z'n allen hier beter uit gaan komen. En het komt goed. En ik hoop gewoon dat we heel snel weer met z'n allen kunnen dansen. Want ja, ik mis gewoon iedereen super erg. Dus. Hallo, Erik hier. Ik ben namens alle collega's van Omroep Venray. Blijf gezond en hou vol. Nou ja, nu zit het er dan toch echt op. De laatste cultuurketting. Dankjewel voor het kijken. Leuk dat je er steeds weer bij was. En ja, heb jij nou een leuk idee? Of ben je op zoek naar hulp op het gebied van kunst en cultuur? Zoek je verbinding? Contact ons dan. Want daar zijn we voor. Voor jou. culturavenray.nl. Je kunt ons mailen, bellen of loop, na corona natuurlijk, gerust een keertje binnen. We zitten met een team van 4 man voor jou klaar. En je hebt net gezien, ze wensen ook jou het allerbeste toe natuurlijk. Dat geldt ook voor mij. Blijf creatief en blijf gezond. Want dan komen we hier met z'n allen doorheen. En dan zie ik jullie heel graag na de zomer, in de zomer hopelijk nog, op het plein in Venray. En dan drinken we er samen eentje. Lijkt me een top idee. Ja, ieder cultuurtje sluiten we af met een filmpje. En er is 1 filmpje wat ik serieus iedere dag nog eventjes kijk. Waarom? Het brengt mij deze glimlach. Hopelijk jou ook. Henk, take it away. We zaten met z'n allen op een Amsterdams terras. De zon die scheen en niet normaal hoe druk het er toen was. Ik vergaat gewoon te drinken van mijn glaasje fris.
Want mensen kijken blijft daar toch het mooiste wat er is. Je vraagt er werkelijk af, al heeft het graag geen zin. Waar gaan al die mensen in hemelsnaam toch heen? Die met die rode tas, of die twee zonder jas. Of den dreadlock zonder schoen, wat zou je dan toch gaan doen? Ja, iedereen gaat ergens naartoe. De ene komt, de ander zit houdoe. Wij mensen, wij zijn altijd onderweg. De ene rent, de ander staat met pech. Het is gewoon de waarheid als een koe. Iedereen gaat ergens naartoe. Ik gun mijzelf een biertje met flink wat alcohol. Ik bestel me een leffe en mijn hersens slaan op hol. En ik raak aan het fantasieren, denk te weten hoe het zit. En iedereen de neven komt, krijgt een nee-bestemming met. De kale kel het zin, gaat naar zijn nee-vriendin. De Jap gaat naar Schiphol, want zijn memo-kaart zit vol. En de zwerver op gemak zoekt een nieuwe brullenbak. En de jup in dure klier is op weg naar nog veel meer. Maar iedereen gaat ergens naartoe. De ene komt, de ander zit houdoe. Wij mensen, wij zijn altijd onderweg. De ene rent, de ander staat met pech. Het is gewoon de waarheid als een koe. Iedereen gaat ergens naartoe. Nou, ik ben benieuwd waar ze allemaal heen gaan. Iedereen gaat ergens naartoe. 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 Iedereen gaat ergens naartoe.